Welkom dames en heren, het is de maand van april, het is de algemeen lezing voor de maand of april. De eerste en de tweede week is de season van de ram. Ga eens even luisteren naar de season van de ram. Het is all up, oké? Dan we gaan even kijken, de derde week is de season van de tweeling en de vierde week is de season van de tweeling. Ramleon boodschap de mensen. Als je wil iets doen, de 2 eerste week is de best week. Als het heeft mee te maken met werk, business, career, 2 eerste week is de best week. Oké. Because it's the season van de ram. Als we bekijken de eerste huis. De eerste huis is jullie ram wacht op geld. Dus ik zie een nieuw start voor ram mensen. Oké, en dat is zeer, zeer positief. Voor the house of money. Mensen nou recognize wat een groep zakenman was aan het doen. De geheim van een groep zakenman is nou boven water gekomen. Dus dat, en it's like een groep zakenman of een stierman zit sommige van jullie financial stability te blokkeren. In de derde huis is de huis van algemeen. This is de buren en de boeren en dat soort of ding. Algemeen social media. Sommige van jullie gaat verdiend op social media. Oké, dus als je hebt iets op social media of online, je gaat verdiend. Als we look in de vierde huis, some sort of a moeilijkheid, omdat some sort of a diefstal, wees voorzichtig voor sommige van jullie je huis kunnen worden ingebroken of iemand gaat in en uit je huis, dingen gaat missen, kan negative energy ook, oké. Als we bekijken de 6 huis, sommige van jullie komen achter iets over een vriend. Als het een meisje of een man. Mensen is nou van op de hoogte over een man en een Leo. Oké? En Leo vrouw, dat had een kind en zegt dat het was van aan de man die recognized dat het kind is voor een stier. Dus Leo vrouw, iets over een kind komt uit. Oké. Je geeft een kind aan een oude man. Een man 55 en ouder. Maar de kind is voor een jong stierman. Een goed man. De rechter is dan op je kant, maakt mensen. Dus jullie maken mensen gaan collaboreren met de rechter, teken een waterman. That creates some sort of a fraud over a house. De verbruiker van iemand huisinformatie. Jullie gaan samenwerken met de rechter of een overheidsinstitutie om dit recht te zetten. Weeskal, dat is buitenlanden weeskal. Je komt in aanraking met de rechter. Vanwege dat jullie weeskal mannen van de buitenlanden. Dat is iets over rijbewijs en zoiets als jullie weeskal man vanuit de probeer mensen in Nederlands in te porten zonder de juiste informatie, oké? En je wordt gepakt. Scorpionetje is een positieve maand. Scorpionetje, u en die ram krijgen een zeer positieve maand. De raad van fortune is in balance. En voor Scorpion, die had some sort of a legal issues. Jullie Scorpion worden beschermd hierin, oké? Dus dat is positief. Dan we bekijken de 9 huis. En de 9 huis is de huis van Venus. Jupiter. Nou, met de 9e huis, de huis van Jupiter is geluk. Dus sommige van jullie krijgen heel veel geluk om dat te hebben. De sekwagen.
Okay, en dat is goed. Gelukt. Oké, is yes. Jullie boodschap de vrouw en Ophius is vrouw. Je wordt verliefd. Oké. In the house, the tiende house is over work and career. En de tiende house is dat sommige van jullie, als je bent op zoek naar werk, je krijgt werk of je bent op zoek naar een nieuwe woonplaats of zo, je krijgt het ook, oké? There is some sort of a false eight, dus kijk document heel goed, oké? That there was some sort of a fraud. Maar mensen nou recognize what a vesical person, that a vesical person created some sort of a fraud documentatie of a house en gaf het aan iemand anders. Deze vesical man wordt opgepakt. Oké? Dat is een vesical man direct. So ik zie dat de tweeling gaat samenwerken met de rechter of met een authoritarian om a vesical man, omdat they see now that a vesical man had created some sort of a fraud surrounding a house and created some sort of a fraud documentation over a house. Mensen now recognize what deze vesical man heeft gedaan. In the house van the elf house is over overheid, institution, organization. Sommige van jullie krijgen some sort of a fortune terug from deze corporation institution, omdat ze nu recognize wat speelt. In the 12th house, an abrupt moment, dus sommige van jullie dat is in some sort of a karmatic relatie, dat gaat tot een eind komen. Sommige van jullie dat hadden samengewerkt in some sort of a fraudulent group of mensen. Mensen nou have inzicht en recognize that a fraudulent group of mensen have created some sort of a fraud. En ik zie now dat deze mensen worden gepakt en onkennen voor deze mensen zit fraud te doen voor een heel lange tijd door andere mensen informatie te verbruiken. Dus de rechter samen met die tweelingperson gaat even bekijken wat een groep buitenlandse mensen was aan het doen, oké? En jullie komen daar best wel door met een situatie omdat een groep buitenlandse mensen wordt gepakt. Dus we gaan samen even bekijken in deze maand. Jullie gaan samen even bekijken in deze maand. Alle de spullen, alle de situatie. Omdat er is some sort of oneerlijkheid en some sort of oneerlijk spelletje dat gebeurt. Especially with a group of buitenlandse mensen. Especially met de weeskal. Een weeskal samen met een groep buitenlandse mensen creëren some sort of oneerlijke situatie. En dit wordt bekijken en wordt opgelost. Oké. Then we see that mensen recognize that a crave en Leo van buitenlandse crave en Leo was niet goed bezig. Oké, buitenlandse crave en Leo is in Nederland of Europa terechtgekomen onder some sort of a paspoort of documentatie dat was niet voor ze, oké. Een boodschapperson komt daarachter en heeft inzicht en recognize wat deze mensen hebben gedaan, oké. Wees voorzichtig, jullie allemaal, oké. Er is twee energie. Verdriet voor een Leo en een Leo, een waterman en een Leo, waterman, stier en scorpion. Verdriet, oké. Waar de cat is voor een Leo, een boodschap en een crave. Leugens, deceptiveness, manipulatie. Dan de rechter komt op aan een groep mensen. De rechter komt achter dat een groep buitenlandse mensen zaten
te defraud. Heel veel mensen, ik ken verzekering fraud, of ik ken dat een groep buitenlandse mensen zitten te defrauden. Heel veel mensen en heel veel situaties, oké? Dus het heeft mee te maken met maar heel veel fraudier situatie. Deze situaties zijn allemaal fraudier situaties. Deze situatie is een situatie wat heeft mee te maken met fraudulent situatie. Mensen die fraudulent situatie doet, mensen komen daar achter, oké? En dit is een groep buitenlandse mensen dat zit fraudulent situatie andere mensen op te lichten. Heel veel mensen te verdienen aan de valse benodigdheid door andere mensen op te lichten, oké? Mensen nou recognize dat een kind dat een crave heeft voor een maakpersoon, dat is niet voor een maakmensen, het is voor een crave is getrouwd met de tweeling, maar een kind dat de crave heeft voor de tweeling, is niet voor de tweeling, is voor een maakperson, oké? Dus mensen nou recognize dat een tweeling, een crave vrouw dat is getrouwd met een tweeling, had de tweeling betalen voor een kind en de kind was DNA getested niet voor de tweeling, oké? De kind is voor een maag. Dus een maakman gaat samenwerken met de groep en met de overheidsinstelling en zo. Teken een weeskalpersoon, een groep mensen vanuit het buitenland. Dat zit fraudulent documentatie te creëren. En importeer mensen in Nederland door andere mensen informatie te verbruiken. En deze mensen worden opgepakt.